24 jaar waard kringloopbedrijf De Wissel in Dokkum toch vrijwilligers opbouwt. En gewoon van die vrijwilligers hebben vanaf het begin al actief west. Doordat Aukje Visser die hier doet de leiding. En mijn man werkte hier 1 dag. En toen zei hij van morgen moest hij bij haar komen. Bij Aukje, want hij zei Aukje hier een vraag aan. Nou, ik zei ik heb wel even zien. Dus toen kwam ik hier en toen zei ze nou doe de jas maar uit. En toen kies we achter de kassa. Ja, toen begonnen we volle litser, hè. Maar de mensen waren hartstikke enthousiast. Klanten vliegen de winkel in. Ja, we waren nou heel erg enthousiast. Maar volle litser dan dit. De leiding van het bedrijf leidt in hand van Ale Simon Meindertsma. Nou, ik kwam hier vroeger als lidsbijnval. En toen dacht ik van, wat een vieze rotzooi hier. En nou, inmiddels ben ik je bedrijfsleider. En dat is best wel bijzonder natuurlijk. En nou, dat is een potten verhoren in Aroen-tijd. Maar één ding is net verhoren: de sfeer. We potten vaste klanten. En ja, lekker bij de Jumbo, meestal heb je gewoon hun boodschap meer. Als je zo'n grote groep hebt, dan mag je maar erop zitten kennen. Dan kun je net maar nog werken natuurlijk. Nou, het is altijd wel een feestje wat je krijgt op inbreng. Je weet nooit wat er ingebracht wordt. En het is heel gevaarlijk als je bij een kringloop werkt. Je komt heel vaak nooit meer lege hand thuis. Dus eigenlijk keep je altijd wel wat. Hè? In al die jaren kan het net anders dan dat er bijzondere momenten west hebben. Dat zijn heel volle momenten. We leiden je wat aan hier en het is altijd wel leuk. En we hebben vroeger, daar hebben we ook wel verhalen van het mensenspul om er bij de band in de binnenwijn te proppen en hoe ze er zo weer uit rennen en dat soort dingen. Dus er zijn altijd mensen die proberen hier om het spul mee te nemen natuurlijk. Het gaat om een kick en net om wat het kost. Hè? Okay. Dus nee, wij kunnen wel een boek schrijven. De vrijwilligers zoen haar een vrijwilligerstaak voor geen goud wissel je. Zolang ik het dwang kan ik het net missen. Maar ik ken er eigenlijk net zonder. Want ik ben 86, dus leeftijdsspielotheek. En de gezondheid. Nee, maar dit is net een dag hetzelfde. Dit blijft gewoon leuk. Mensen, west mijn werk is leuk. Het is gewoon de gezelligheid, de familiesfeer. Ja, de trots op de winkel. De klanten zijn leuk. Ze genieten ervan en dan genieten ze ook. Dus juist dat de mensen genieten.